ga de introductie gewoon heel kort maken. De vorige conferentie hebben we al een eerste theorie stukje gehad over wat Suricata doet. Ik denk voor degenen die het de vorige keer gemist hebben, dat er wel een stukje herhaling in zit. En vandaag gaan we gewoon de praktijk doen. En ik ga me ook laten verrassen. Ik zal een gedeelte er wel bij zijn. Ik heb geen notebook bij me. Dat is s'avonds heel dynamisch inzetbaar natuurlijk. Maar ik blijf wel even bij. Aanschrijven. Ja, leuk. Succes. Ja, dankjewel. Nou, ik ga dus voor mezelf heel luid terug. Ik ga een kort verhaaltje over Suricata houden en daarna wou ik eigenlijk gewoon vooral aan de gang. Het idee is dat we het systeem gebruiken van wat we met het Suricata project gebruiken voor onze trainingen. Dat systeem gaan we gewoon gebruiken, een paar oefeningen doorlopen en dan is de tijd eigenlijk al wel weer op, denk ik. Wie was er vorig jaar bij? Niemand. Wie weet, jullie weten allemaal een klein beetje wat Suricata is, maar is er iemand die het al gebruikt? Of, nee? Ik heb het gezicht. Leuk. Nou, onze mascotte is een stokstaartje. Suricata is de Latijnse naam voor stokstaartje. Ze zijn nogal staan vaak op wacht en staan bekend als waakzame dieren die in groepen dan slangen en schorpioenen en zo pakken. Dus dat vonden we wel een mooi symbool voor mooie mascotte voor een security project. Wie ik ben. Ik zit op Twitter en ik heb een blog. Ben al heel lang bezig met open source. Ontwikkelaar, ik ben de oorspronkelijke ontwerper en maker van Suricata. Is trouwens iedereen Nederlands? Yes. Ja? Ik ben de vorige een paar prijzen aan het Engels. Ik denk, hé. Wat je zegt. Kent iemand Vuurmuur? Ja, dat is het. Nou, dat heb ik ooit gemaakt. Toen ik daarmee begon, kon ik nog niet programmeren. En geen Engels? Wat zeg je? En ook geen Engels? Nee, ook geen Engels inderdaad. Nee, het was eigenlijk de werknaam dat ik dacht, ik moet toch iets een naam geven en dan verzin ik nog wel een coole naam, maar het is nooit meer weggaan. Goed. Waar heb je het in geschreven? Welke taal? C. C, oké. Okay. Ja, het was eigenlijk vooral omdat ik C wilde leren, dat ik dat ging doen. Suricata is ook in C geschreven. Gewoon C. Geen C++. Nee, gewoon C. Suricata is, wat we zeggen, een engine voor network intrusion detection, intrusion prevention, security monitoring en threat detection. Het is een soort samenraapsel. Het kan van alles. Een van de dingen is dat je met behulp van signatures kunt matchen op je verkeer. Heb je regels of signatures om bijvoorbeeld malware te zien. Als je dat dan kan zien, kun je het ook blokkeren. Network security monitoring is een term, komt uit een boek van, tenminste voor mij komt het uit een boek van Richard Batelick. Die schrijft over een veel uitgebreidere aanpak dan alleen maar een IDS die een alarmpje genereert en dan ga je eens kijken wat er aan de hand is. Hij zegt van je moet eigenlijk alles, al het verkeer analyseren, opnemen zelfs, echt het verkeer naar schijf schrijven, zodat je er terug naar kan kijken. Combineren met dingen als flow, probes en allerlei databronnen bij elkaar gooien en dat dan analyseren. Tegenwoordig is dat niet erg controversieel meer, wel misschien het opnemen van verkeer is qua privacy nog wel hier en daar een beetje problemen en bovendien ook qua kosten, want je hebt aardig wat schijfruimte nodig. Maar al die andere dingen zijn eigenlijk tegenwoordig wel een soort van standaard. Dat je, bijvoorbeeld dat je zoiets als Elasticsearch neemt en dat je al Splunk en dat al je databronnen daar dan ingaan en dat je dan een soort high-level detectie ook daarop kan doen. Suricata kan daarbij helpen door heel veel data te genereren. Niet alleen maar alarm slaan als er een regel afgaat, maar ook bijvoorbeeld al je HTTP-URL's die op het netwerk te zien zijn, die allemaal loggen.
je user agents, al dat soort dingen. En dan kan je bijvoorbeeld in een Elasticsearch of in een Elk stack kan je daar weer andere analyses op doen. Nou, is er iemand die niet bekend is met de termen IDS, IPS? Moet ik daar iets over vertellen? Nou ja, IDS is dus passief, hoewel je wel een soort actieve IDS kan hebben. Het idee is meestal dat een IDS aan de zijkant meeluistert, een kopie van het verkeer krijgt en dan zijn analyse doet. Een IPS zit meestal inline, dus is bijvoorbeeld net zoals een firewall, zit echt in het pakken, het pad van het verkeer. Kan dus beslissingen nemen over wel of niet forwarden. Er zijn hybride modellen, je hebt IDS'en die toch nog weer een soort actieve handeling kunnen verrichten. Bijvoorbeeld een firewall regel ergens in stoppen. Of je kunt ook inline zijn, maar toch niks droppen. Dan ben je een soort van passieve van inline IDS geloof ik. Nou ja, zo zijn er wat hybride vormen, maar de meest gebruikte vorm is gewoon IDS. Het is ook het veiligst, of veilig in de zin van het meest risicoloos in je deployment. Een misgeconfigureerde IDS zal je netwerk niet platleggen. Een misgeconfigureerde IPS snel, heel snel telefoontjes gaan opleveren van je salesafdeling of waar dan ook vandaan. Die IDS-IPS termen, die S staat voor system. Dat vinden wij zelf een beetje te groot woord voor wat we doen. Suricata is eigenlijk gewoon een component van een groter systeem. Dat zie je, de rest van die component, de andere component van het systeem, maken we dan ook niet zelf. Dus Suricata is echt alleen maar de engine die netwerkverkeer analyseert, logging genereert en die regels toepast op dat verkeer. Allerlei dingen als grafische interfaces, management consoles en zo, dat valt allemaal buiten ons project. Er zijn allerlei andere projecten die dat doen. Maar wij focussen eigenlijk echt alleen maar op dit deelgebied. Hoe is het anders ten opzichte van Snort bijvoorbeeld? Nou, het is de mensen achter Suricata, inclusief mezelf, zijn zeg maar komen uit een Snort-wereld. Dus we zijn heel erg beïnvloed door Snort. Een van de dingen is, een van de redenen dat we begonnen zijn met Suricata is omdat we een aantal dingen beter wilden doen. Een daarvan is dat we multithreading hebben, dus dat we veel beter schalen. Een andere is dat we bijvoorbeeld automatische protocol detectie. Dus met Snort was het altijd zo dat je moest zeggen van nou, poortje 80 is HTTP. Maar als dan iemand verkeer op poort 81 stuurde, dan, en dat was toch HTTP, dan wist Snort eigenlijk al niet goed meer wat ermee te doen. We hebben dat soort dingen gemaakt, of tenminste dus automatische detectie, om dat te omzeilen. Dat is meer uit het begin de verschillen. Tegenwoordig zijn we behoorlijk een andere kant op gegaan. We hebben bijvoorbeeld Lua scripting. Dus je kunt zowel in de detectie als in de output formaten kun je met Lua, de Lua scripting taal, kun je dingen customizen. Dus kun je je eigen detectielogica schrijven, et cetera. We zijn heel erg aan inzet op dat JSON formaat. En vooral met omdat dat bijvoorbeeld met Elasticsearch enorm goed werkt. Dus je kunt dingen gewoon aan Elasticsearch voeden. Mis ik iets? Nee, kijk even op zijn scherm. Hij zit water op een plaatje. Dan hebben we dingen als file extraction. Dus dat je bestanden die over HTTP gaan, dat we die op schijf kunnen opslaan. Of dat we die kunnen analyseren met MD5 checksums kunnen berekenen on the fly, dat soort dingen. Dus er zijn wel behoorlijk veel verschillen inmiddels. Ik zie dat je JSON output hebt, maar heb je ook een REST API voor input, zeg maar, voor management? Nee, de input is eigenlijk echt alleen maar, dus we hebben input gewoon de pakketjes van het netwerk, die sniff je gewoon met libpcap of een aantal andere methoden. Je kunt ook integreren met een netfilter, wat Pablo hier net kwam vertellen. Je kunt heel mooi integreren met een IP tables of NF tables ruleset. Voor management heb je een Unix socket interface die wel ook met JSON werkt, maar dan moet je wel dus lokaal op dezelfde box moet je connectie maken. Kun je een beperkt aantal dingen doen, zoals een
een soort reload triggeren en nog een paar dingen, maar nog niet, het is nog niet echt full featured. En ja, dingen als regels komen gewoon uit tekstbestanden. En multithreading dus. Ja. Nou, heel kort over OISF. OISF is een Amerikaanse stichting die oorspronkelijk is opgezet om Suricata te beheren. Het idee van Suricata was dat we het open source wilden maken, maar dat we niet dat wilden dat daar een commerciële organisatie achter zat. OISF is ook, het is een Amerikaanse stichting, omdat mijn partner toen had geld losweken bij de Amerikaanse overheid. En die wilde ons dat wel geven, maar dat moest toch wel zeg maar, via een juridische constructie daar. OISF is dus een stichting in Amerika, een officiële non-profit, dus met die hele code die ze daar altijd eraan geven en ik altijd vergeet. 503C. 503C, ja. dat is hem. OISF bezit de code en kan heeft een soort supportmodel waarbij de code die normaal GPL 2 is, dus open source, maar wel met wat beperkingen voor commerciële integratie, dat een aantal dat bedrijven zeg maar, lid kunnen worden van deze stichting, die donaties kunnen doen en in ruil daarvoor een licentie krijgen waarbij ze dus beter wel die commerciële integratie kunnen doen. Dus het is in wezen een soort dual license model. Er is geen verschil tussen een commerciële licentie en een open source licentie qua code. Het is gewoon dezelfde code, maar het is gewoon om het mogelijk te maken dat bedrijven op die manier het in hun producten integreren en dat wij daardoor gefinancierd worden. Twee grootste van dit soort sponsoren zijn op dit moment Proofpoint en FireEye. FireEye is denk ik wel de bekendste naam in, althans voor mij was dat het altijd. Ik denk dat dat al genoeg is over OISF. Geef die ook terug? Zeg maar updates, verbeteringen, patches? Die bedrijven? Ja. Dat verschilt, sommige wel, sommige niet. Het hoeft niet. Geen eis. Dat is nou juist wat ze een soort van kunnen afkopen. Ja. Toch bijvoorbeeld FireEye is het bedrijf wat dat JSON-verhaal is begonnen, wat we nu dus echt als een kernfeature zien. Dus er wordt zeker teruggegeven, er wordt ook code gegeven door organisaties die niet op een andere manier bijdragen. Maar dus ja, er zijn ook overheden die mensen hebben die code laten bijdragen en zo. Dus er zijn behoorlijk veel contributies ook in code alleen. Wat ik vandaag wilde doen is eigenlijk vier onderwerpen. Ik hoop dat we ze allemaal door kunnen lopen. Eerst even kort door installatie heen lopen. Dat gaan we niet helemaal doen met compileren en al dat soort dingen. Dat is een beetje te veel werk, denk ik nu. Maar gewoon, we hebben zelf een Ubuntu PPA, een Packet Archive. Ga ik je laten zien hoe je kan verifiëren dat dit dingen überhaupt goed werken. En dan wou ik eigenlijk daarna drie wat grotere onderwerpen proberen door te lopen. Waar je verschillende manieren van Suricata gebruiken kan oefenen. Daarvoor gaan we een systeem gebruiken wat Islet heet. Dat is een open source project. En dat is ik zou het zeer aanraden om daar eens naar te kijken. Het staat voor Isolated Scalable Lightweight Environment for Training. Staat gewoon op GitHub. En het is een systeem wat je gewoon bijvoorbeeld bij een clouddienst op een server kan zetten. En wat dit systeem dan voor je regelt, is dat iedereen zijn eigen dockerized omgeving krijgt waarin je kan testen. En het regelt allerlei dingen als inloggen en al dat soort dingen. Je zult het zo wel zien. Wij gebruiken dan specifiek dat Suricata training gedeelte. En dat is dus ook open source. Alleen de training content zelf, die houden we privé. We geven ook commerciële trainingen, dus die content houden we voor onszelf.
Er iemand die er nog niet in is gekomen? De mensen van mijn laptop. En je krijgt dus een keuze voor wat je met de omgeving wil doen. Dan kies je gewoon dat de eerste Suricata conf, dus gewoon één, en dan krijg je een, op zich normaal gesproken, een mooi scherm. Namelijk de Suricata logo, wat jullie nou allemaal een sticker hebben. Ja. Heeft iedereen dit zover? Ja. Kun je ook, als je in exercises kijkt, zien dat daar wat directories zijn? Met de eerste beginnen. Dat is install PPA. Met Tinux. Tinux. En het is gewoon een tekstbestand met wat instructies. Dus het idee is dat we Suricata nu gewoon gaan installeren. Normaal gesproken in de trainingen doen we dan een heel compileer gedoe met alle configure opties en de uitleg van wat alle verschillende opties zijn. Dat is nu een beetje te veel te uitgebreid, denk ik. Vandaar dat we gewoon het al in ons PPA aanwezig die versie gebruiken. We proberen eigenlijk altijd iedereen aan te raden om met de allerlaatste versie te draaien. En niet, Ubuntu blijft altijd een beetje achter, Debian blijft redelijk achter, hoewel we nu wel de Debian backports hebben, die wel behoorlijk goed wordt geüpdate. Fedora blijft heel goed up-to-date. Er is nu een EPEL repository waardoor je in ZOS ook up-to-date kan blijven zonder dat je zeg maar zelf met de code bezig moet het compileren. Is dit allemaal zeg maar bekend, hoe je met apt-get iets installeert en dat soort dingen? Of moet ik daar echt één voor één doorheen stappen? Dit is voor nu. Dat was alleen nog maar uitleg. Dus hier, als je zorgt dat je root user wordt, dus sudo -s, en dan het wachtwoord is dan Suricata. En dan gewoon apt-get update en dan kan je kijken, kan je Suricata installeren met de apt-get install. Ja, dus we moeten zien zo meteen dat er deze versie op staat. En je kan dus de instructie zelf ook zien in dat bestand, in dat install PPA, die install PPA directory. Nou, een van de handige commando's vind ik zelf in Suricata is build-info. En dat geeft een overzicht van alle features die enabled zijn. En ook de configure options die bij het compileren zijn gebruikt. Nou ja, in dit geval die eerste, die nu op het scherm staan, de bovenste, EF packet, PF ring, NFQ, dat zijn allemaal packet capture methoden. Verschillende, bijvoorbeeld de NFQ en NFLog zijn voor integratie met netfilter. NFQ is daarin, daar kan je Suricata als IPS gaan gebruiken, dus integreren met IPTables regels. NFLog kan ook met IPTables regels integreren, maar is passief, dus die kan niet dingen blokkeren, maar dan kun je wel zeggen van op basis van je IPTables regels wil ik alleen maar specifiek verkeer naar Suricata sturen voor verdere inspectie. Er zijn nog meerdere capture methoden, dan zijn er een aantal libraries die voor verschillende dingen worden gebruikt. Bijvoorbeeld libNSS wordt gebruikt voor MD5 calculatie-achtige dingen. LibJanson wordt gebruikt voor JSON output. Lua,
GIP, dan kun je zeg maar regels schrijven van als het uit dit land komt, dan alarm of juist geen alarm, dat soort dingen. En even kijken, de rest is denk ik allemaal niet zo erg belangrijk. Oké. Nou ja, wat je nu eigenlijk gewoon kan gaan doen is zeggen van ik wil al Suricata in live mode starten, dus met min i eth 0. En dan gaat hij opstarten. Standaard geeft hij niet heel erg veel output, tenzij je min v meegeeft. Nou, het eerste wat opvalt is dat er 3 waarschuwingen zijn. Eén, dat er een betere capture methode beschikbaar is. De standaard lib pcap is niet de snelste. En hij suggereert ook van ja, wat je dan in plaats van die min i eth 0 kan gebruiken, namelijk dat min min af packets is eth 0. Hij geeft nog een waarschuwing over een bestand dat hij niet kan vinden, die kun je negeren. En nog een waarschuwing over iets, een probleem met de netwerkinterface. Waar staat die AF packet voor? AF packet is een bepaalde interface naar de Linux kernel. Die heet gewoon zo, ik weet niet waar dat vandaan komt. Heeft iedereen dit kunnen doen? Het werkt een beetje stabiel op je eigen laptop met andere netwerkkaarten. Sommige van die netwerkkaarten kunnen niet goed een promiscuous mode draaien. Ja, met lib pcap en AFPacket heb ik eigenlijk nooit problemen gehad. Er is wel een andere capture met het netmap, die ook op FreeBSD werkt. En die gaat er vrij gemakkelijk vanuit dat je niks anders met die netwerkkaart wilt doen. Terwijl deze AFPacket werkt ook gewoon terwijl de netwerkkaart ook normaal blijft functioneren. Terwijl NetMap vaak zegt van oké, deze is nu helemaal voor mij, je kan er niks anders meer mee doen. En daar zijn ook wel weer trucken omheen, maar standaard werkt dat zo. Dus het zou in principe geen risico moeten zijn dat je netwerkkaart dan... Dat was volgens mij niet helemaal de vraag. Want de vraag was, sommige heel veel wireless interfaces kunnen niet goed met promiscuous mode omgaan. Blijft Suricata dan werken? Dat weet ik niet. Ik heb nooit zelf problemen mee gehad. En eigenlijk ook nooit gehoord dat mensen problemen mee hebben. Dus, okay. Your mind is my very. Dat is wel lastig inderdaad. Ja, dat is nog steeds zo hoor. Ja. Ik weet op heel veel kaarten promiscuous mode nog steeds niet leuk vinden. Intel kaarten op laptops hebben, wifi kaarten. Ja. Nou, ik heb er zelf dus geen last van gehad, maar het is wel goed om te weten. Nou, daaronder in het documentje staan wat manieren om zeg maar, die waarschuwingen weg te krijgen. Hebben jullie dat al geprobeerd? Of? Als je min v toevoegt, krijg je meer output. Dus een heleboel meer zelfs. Onder andere welke regelbestanden er worden geladen. En in dit geval wordt er voor elke thread die wordt geopend. Heeft AF Packet ook nog wat output? Net hebben netwerkkaarten allerlei trucs om je netwerk om het verkeer sneller te kunnen verwerken. Dat noemen ze alle offloading dingen. En dan heb je het over scatter, gather. TCP segmentation, offload, etc. Er zijn allerlei dingen. Bijvoorbeeld de netwerkkaart kan ook de checksum berekening al doen. Allemaal om het netwerk of om het systeem te ontlasten. In het algemeen moet je al die dingen uitzetten, omdat Suricata eigenlijk zeg maar, werkt met de aanname dat het verkeer zoals het op het netwerk is. Zoals het ontvangt, dat het ook echt is zoals het op het netwerk is. En niet in een of andere interpretatie van de netwerkdriver of de netwerkkaart. Dat is ook waarom je een waarschuwing ziet. Met AF Packet mag je de checksum
trukkerij aan laten staan. Bij andere capture methods kan dat verschillend zijn. Dat is, net, dat is afhankelijk van welke capture method je gebruikt. Goed. Nou ja, ja, dus als je dit commando uitvoert, dan zie je dat al die zaken nu uitgeschakeld zijn. En dan zou je moeten zien dat als je de kater indraait, dat die ook niet meer die waarschuwing geeft. Dus. Ja. Ja, nu is dus alleen de waarschuwing nog van het missende bestand. Die scatter gather en zo, dat is waarschijnlijk de reden dat als je dat niet doet, dan zie je heel, kun je hele grote packets zien ja. Op je interface. Ja, dan heb je een MTU van 1500 en dan ziet bijvoorbeeld TCP dan of Suricata ziet opeens een pakket van 60.000. En dat is dus omdat de driver dan zegt van nou weet je, we gooien het allemaal bij elkaar. We doen het in één keer naar de user space. Ik dacht deze keer, maar mijn netwerk is compleet stuk. Ik dacht inderdaad van de gaan, ik zie het niet helemaal precies wat ik op de wire zit. Klopt, ja. Ik geloof dat ook Wireshark, als je dat ziet, dat hij ook wat waarschuwingen geeft. Ja, dat zou ik zeggen. Even kijken. Ja, die T-Max werkt niet helemaal lekker in deze setting. Dat is een beetje jammer. Een van de dingen die je nu kan doen om te testen, om te kijken of je IDS werkt, is simpel wget naar testmaids.com. Dat is een website die echt in Duitsland wordt gehost, die als enige reactie dan geeft een bepaald pattern waarbij een soort testregel. Het is een soort ICAR-achtig pattern. Maar, en dan. En dan zouden we, als het goed is, in het logbestand, en dat is in firewall Suricata. Er zijn meerdere bestanden, maar dan zouden we, als het goed is, moeten zien dat er in fast.log een alarm staat. En dat is ook zo. Dus wat je hier ziet is dat, ik heb hem twee keer gedaan, dat je dus twee keer een alarm hebt van deze regel. En daar staat dan bij welke IP-adressen dat waren en wat de regel was. Met een unique ID, IP-adressen, nog een beschrijving en nog wat dingen. Kan iedereen dit? Ja, voor elkaar. Als je dus niet die verschillende offloading zaken had uitgeschakeld, dan had je dus grote kans gehad dat deze regel niet was afgegaan nu. Omdat de TCP-sessie dan eigenlijk heel raar uitzag voor Suricata. Omdat bijvoorbeeld de uitgaat van een MTU van ongeveer 1500 en dan grotere pakketten krijgt en dan niet het hele pakket kan inspecteren en dat soort zaken. Oké, dat was de eerste. Nou, dat hebben we al geïnstalleerd en dan hebben we al geverifieerd dat het werkt. Je kunt hem nu gewoon weer killen. We gaan vanaf nu alleen nog maar met offline, met PCAP bestanden werken, dus PCAP recordings. Maar dit was even om te laten zien van wat je moet doen om een goede live verkeer, dat het goed werkt. Het zijn gewoon vragen of problemen waar mensen heel vaak mee komen van het werkt niet goed en dan moeten we wel wat uitleggen dat die offloading dan in de weg zit. Dus dit was even om daar doorheen te lopen. Ik wou nu verder gaan, tenzij er vragen zijn, met de flow probe. Dus dat is ook in de exercises directory te vinden. Nou, Suricata ziet dus het netwerkverkeer, parse de packets of decode, zoals ze dat dan noemen. Dus dan heb je op een gegeven moment, dan eerst heb je een raw packet, dan op een gegeven moment hebben we dus de
weten wat die IP layers zijn en de TCP en al dat soort zaken. Maar Suricata volgt dan vervolgens ook echt de flows. Dus we hebben een soort table met verschillende flows en dan tellen we hoeveel pakketjes er zijn en we volgen de TCP sessie en allerlei dingen meer. Sinds kort, omdat we dan toch al die informatie volgen, kunnen we dat nu ook wegschrijven als een soort van log record, een beetje een soort netflow-achtige record. Het is niet het netflow-formaat, maar het bevat wel ongeveer dezelfde informatie. Dus het eerste wat me nu leuk leek is om gewoon daar even wat dingen mee te gaan doen. Even kijken. Ja, de eerste stap is dan om die in de configuratie die logging aan te zetten. Die staat op dit moment nog standaard uit. Dus dan ga je op in je editor, ik weet niet welke er allemaal geïnstalleerd zijn, in elk geval Wim, misschien Nano. Dus ik hoop dat mensen daarmee uit de voeten kunnen. Op je etc Suricata, Suricata YAML. Het formaat is dus, het configuratieformaat is YAML. Yet another markup language, geloof ik. Het is een beetje een soort van voor mensen leesbare XML. Het heeft wel een structuur, maar het is niet zo ongelooflijk overdreven en vervelend. Het is wel heel gevoelig voor net een soort Python eigenlijk. Je moet heel erg met je spaties opletten. Dus dat is weer een beetje vervelend aan. Dan ga je naar, even kijken, ongeveer, laat ik dat bij regel even doen. Ongeveer regel 150, nee, iets meer, 178. Als je daar flow en netflow het hekje voor weghaalt en dan opslaat en weer weggaat. En dan is het nog even een idee om voor een log Suricata directory even leeg te maken. Die directories die je niet kan verwijderen is geen probleem. En dan Suricata starten. We doen grote S en dan dev 0 om de regels die je normaal wil laden, om dat te overriden, zeg maar. En dan met min R geven we aan welk bestand, welk pcap bestand we willen inlezen. Net als met TCP dump en Wireshark en zo, min R. En dan in exercises is een pcap directory en dan een large directory en dan een nummer. En dan weer V is op zich niet nodig, maar dan kan je wat meer zien van wat die aan het doen is. Dan hebben we een paar waarschuwingen. Dat er bijvoorbeeld geen regels zijn gelezen van def 0, nou dat is logisch. Diezelfde threshold waarschuwing is er nog steeds. En dan zou die op een gegeven moment weer klaar moeten zijn. Iedereen dat kunnen volgen. Waar we nu mee gaan werken is het bestand eve.json. Eve was eigenlijk eerst EEF, maar we vonden eve gewoon leuker klinken. En EEF was, ik geloof, extensible embed format of zoiets. En toen vonden we eve leuker klinken. En dat was, er was misschien wat bier bij betrokken. Het leuke aan het JSON-formaat is dat je andere tools kunt gaan gebruiken om met JSON te werken. Dus ik weet niet wie hier het JQ-commandootje kent, JQ. Nou, dat is een heel krachtige tool om JSON te inspecteren. Het is wat niet heel intuïtief, vind ik zelf, maar we hebben bijvoorbeeld dus die URL op onze Redmine site hebben we wat voorbeelden van wat voor dingen je kan doen. Nou, eerst maar eens kijken hoeveel data we eigenlijk hebben. Jullie kunnen het nog steeds zien. Bijvoorbeeld een overzichtje van de type records die zijn gegenereerd. Nou, wat je hier ziet is, we hebben netflow en flow. En netflow is precies twee keer zoveel als flow. Dat komt namelijk omdat in het flow record we een bidirectionale record schrijven. Dus
gewoon het verkeer van beide kanten wordt in hetzelfde record geschreven. Netflow gaat per richting, dus of naar de server of naar de client. We hebben DNS record, we hebben HTTP record, we hebben file info, dat gaat over bestanden die ofwel in HTTP ofwel in SMTP op dit moment worden getracked. TLS, dat gaat over het algemeen over, dus over SSL en HTTPS-achtige verbindingen, waarbij certificaten geïnspecteerd kunnen worden. En stats, dat zijn statistieken van Suricata zelf, van wat voor type pakketjes ziet hij, hoeveel packet loss is er, wat bij een pick-up lezer niet van toepassing is, maar bij live traffic wel. Nou ja, het is misschien leuk om even te kijken naar hoe die records zelf zijn opgebouwd. Gewoon heel simpel, zo kan je de eerste flow record bekijken. Als je hem nog weer nog een keer door de JQ heen haalt, dan krijg je je kleurtjes weer terug. Dat het iets leesbaarder maakt. Kijken. Wordt het hier beter? Nou, het idee is dat je hebt een protocol, poorten, de TCP-vlaggen die worden gelogd. Wat is de state was, dus in dit geval state nieuw betekent dat we maar verkeer van één kant hebben gezien. En dat klopt hiermee, want we hebben alleen maar een SYN pakketje gezien in TCP. Het aantal pakketjes, het aantal bytes, tijdstippen, dat deze tijdstippen worden uit de PCAP zelf gehaald. Dus als je een PCAP uit 2015 zoals hier hebt, dan worden die tijdstippen van 2015 ook weergegeven. Nog een flow ID, dat is een record wat door een veld wat in heel veel verschillende records wordt gedeeld. Dus als je, daarmee kun je ook verschillende records aan elkaar koppelen. Dus een HTTP en een alert en zo. En IP-adressen. Ja, dat doet het wel. Even kijken, wat is het volgende? Nou, je kan op die manier dus ook bijvoorbeeld kijken naar wat dus dan de andere record-typen zijn, zoals HTTP. Nou, dan krijg je, dit is dan de eerste, dus het is een voorbeeld. Nou, weer ze hebben allemaal een aantal gedeelde dingen zoals de IP-adres en zo. Maar dan binnen het HTTP-blok zie je de statuscode van de server. Je ziet wat de hostname is, wat de URL is, wat de user agent is. Wat hebben we nog meer? Content type, refer, method, protocolversie. Transaction ID is dat als je in HTTP meerdere requests in pipelining, etc. hebt, dan wordt dat. Komt daar wat bij, komt niet helemaal uit. En wat hier ook nog bij staat is PCAP count. Dat betekent dat is een directe koppeling met het PCAP nummer in Wireshark. Dus als je in Wireshark deze PCAP opent en je gaat naar pakketje nummer 77, dan kom je in deze sessie uit en dan kun je hem zo ophalen. Dat is, kan handig zijn als je research doet, etc. Stats zijn een heleboel. Dat zijn over het algemeen gewoon counters van verschillende pakkettypen. Dus PPP, OE, PPP, etc. Gemiddelde packet sizes is 1. Hoeveel TCP-sessies we hebben gezien, et cetera. Er is ook een ander formaat hiervoor. In dezelfde directory heb je deze. Dat is iets meer, iets leesbaarder voor onze mensen. En dan zie je gewoon, ja, we hebben dus in totaal 550.000 pakketjes verwerkt, et cetera. Nou ja,
van de dingen die je dus bijvoorbeeld kan gaan doen, is een eenvoudige soort van top talkers. Ik heb nog niet helemaal door hoe je in JQ een map kan maken waardoor je ook nog de bytes per IP-adres dus op die manier, en dat je dan dus ook de top talkers bij een base of packet count doet. Dit is dus top talkers gewoon per aantal flows. Want elke record, elke flow record is één flow. Dus ja, het bovenste IP-adres, die 39, heeft dus 2256 flows gehad. Maar het schrijft dus de volledige netflow data weg die in feite. Ik geloof dat de informatie ongeveer over je komt met netflow V5 records. Okay. Met een paar toevoegingen en ja. Ja, we hebben zeg maar mensen die dit gebruiken tot zo'n 20 gigabit ongeveer gehoord, maar dan gooien ze er ook al stevig hardware tegenaan. Ja, de range van de meeste gebruikers die we hebben zitten een beetje in 3 tot 6 gigabit of zo. En dan op dat. Ja, op een stevige Xeon server, zeg maar. En gewoon wel echt een beetje moderne versie. Het is niet dat je nog een oude server had liggen en dat je daar een hoge snelheid op gaat halen. Ja, nou, zo komen mensen er wel vaak bij ons terecht. Van, ja, nou, we hadden nog een oude server, maar we hebben allemaal packet loss. En dan denk ik, ja. Je wil ook wel een heleboel. Het is wel een C-geschreven, maar het blijft natuurlijk. Ja, nou ja, ik bedoel, als je 10 gigabit per seconde doet, dan heb je het in het ergste geval over 14 miljoen pakketjes per seconde, bijna 15. Dat is best veel wat je dan moet doen, daar heb je best weinig tijd voor. En we doen dus niet alleen maar die flow tracking, dat is meer een soort side effect. We doen dan ook nog eens dat we echt naar de data van de pakketjes kijken. Dan wordt het nog een stuk zwaarder. Even kijken. Nou ja, als jullie het leuk vinden, kunnen jullie wat. Dit was dan voor source IP's. Kunnen jullie eens tevoorschijn toveren wat de destination IP's, wat daar dan de top van zijn? De top 5 of zo. En dan is het JSON-veld. Dat kan je in principe zelf opzoeken, maar ik zal het even al vast voorzetten. Dest IP. Ja, nee, maar het is dus niet Dest IP, er zit een E in. Terwijl Source IP wel zonder gewoon SRC is. Welk bedrijf wordt het meest naar, zij gaan de meeste flows naartoe? Google. Nou ja, een ander trucje die van die wiki afkomt van ons is dus dat je dan kan kijken van nou ja, hoeveel data is dat nou? Oh, weer screenproblemen. Dus er staan een paar voorbeeldjes in dat bestand. Dat je dan dus die het aantal bytes wordt per record dus weggeschreven en met dit commandootje kun je dus zien dat het 360 kb zou zijn. En je kunt ook packets stellen. Als het goed is dat gewoon zo. Ja, dat is gewoon een commandootje om het, als je dat weglaat, probeer anders maar eens, dan geeft hij alleen de bytes weer. Dit is dan real. Ja, dat is het idee. Ja, 4700 packets zijn dat dus blijkbaar. Nou ja, wat nog een extraatje of leuk dingetjes, bijvoorbeeld dus weergeven wat de unieke user agents zijn. Die komen dan niet uit die flow records, maar uit die HTTP records, dus dat is meer een soort metadata extractie. Maar dan kun je zien dat in deze PCAP dus deze unieke user agents zichtbaar zijn.
En het is best wel vaak interessant om dit in de gaten te houden. Dat kun je vaak natuurlijk ook wel in andere tools al wel zien. Maar ik denk dat het hier vaak juist interessant is om te kijken naar de minst vaak voorkomende dingen. Want daar zitten, dus meestal zijn, is er een soort van top zoveel en dan is er een longtail. En daar zitten soms hele rare dingen in. En het zijn helaas wel vaak gewoon mobiele user agents, want die maken er altijd een potje van. Gaan we naar detectie. Nou, laten we even met een schone lijn beginnen. Dus gewoon weer even de logdirectory leegmaken. Of in elk geval de bestanden eruit gooien. En dan kunnen we Suricata opnieuw gaan draaien. Alleen nu laten we die min grote S optie weg. Omdat we willen dat de regels die tijdens de installatie op het in systeem zijn gezet, omdat die nu wel worden gebruikt. Is iedereen er al bij? Nu, als je nu Suricata gaat draaien, dan gaat het wat langer duren voordat hij geladen is. Zeker als jullie het allemaal tegelijk doen. En dat komt omdat, ik geloof dat hij nu zo'n, hoeveel zijn het er? 12.000 regels laat. En dan gaat hij vervolgens allerlei bewerkingen opdoen om dat zo efficiënt mogelijk in het geheugen te zetten. En daarna is hij pas klaar met opstarten, zeg maar. Ook de tijd die het kost om de PCAP te verwerken zal er iets langer voor worden, omdat Suricata gewoon meer moet doen. En bovendien die alerts ook nog moet wegschrijven. Dus ook daar is weer extra, gaan wat extra resources heen. Heeft iedereen dit kunnen volgen? Iemand niet? Wat hulp nodig? We zijn nu allemaal aan het wachten totdat die eindelijk klaar is. Het is een vrij stevig server dit, volgens mij de grootste die ze hebben bij DigitalOcean met 20 cores. Hij wordt begin deze week gebruikt voor een training, dus we hebben hem gewoon even aangelaten. Wat die fastlog, die staan er meer aan het uitbreiden, zou ik kan. Ja, nou ja, ik moet ook zeggen dat de herkomst van deze PCAP is ook gewoon dat het bekende malware is. En dus zelfs waarschijnlijk komt het uit een bij emerging threats vandaan uit hun research lab. So, dus wat zij doen is, ze hebben malware, dat stoppen ze in een soort van afgeschermde omgeving, voeren ze het uit en dan gaan ze kijken wat het voor netwerkverkeer oplevert. Dus dat levert natuurlijk per definitie dan wel veel op. Nou, als je nu weer opnieuw dat trucje gaat uithalen van die verschillende record type tonen, even kijken. Dan zou je moeten zien dat het grotendeels hetzelfde is, behalve dat je nu ook alert als extra record type hebt. 1061. Hier kan een lichte variatie in zijn, omdat er een aantal regels zijn die met tijdlogica werken, die in, met offline PCAPs, soms vooral met multithreading, niet helemaal deterministic is. Maar je zou ongeveer dus 1060 moeten hebben. Ja, het is een gerecorde PCAP verhaal gebruikt van de timestamps daarvan niet. Ja, jawel. Maar dan nog zitten er een aantal dingen, omdat er verschillende threads zijn die verschillende die zijn. Elke PCAP is eigenlijk, elke packet is, heeft een begrip van tijd. En er zijn meerdere threads tegelijk waarbij dus elke thread net iets anders zit en dan zijn er nog management threads die dan, nou ja, er zitten wat subtiliteiten in die ervoor zorgen dat dat soms niet helemaal goed uitkomt. Even kijken, nou ja, er zit dus een als je bijvoorbeeld de top 3 wil zien van welke alerts er dan zijn afgegaan, heb ik dus dat in het bestandje ook gezet. De eerste is is eentje die vooral duidt op packet loss, dat Suricata's TCP
tracking engine dingen niet kon volgen. En dan op een gegeven moment gaat zeggen van hé, dat, het klopt niet meer helemaal. Dus de meeste mensen in de praktijk schakelen dit soort regels ook uit. Maar die, die tweede is wel interessanter. Die suggereert dat er een soort landing page is bezocht. En die derde is wat minder boeiend. Heeft iedereen dezelfde overigens? Dezelfde drie? De datum die erachter staat is ook echt de datum dat het gebeurd is. In 2017 of is het meer een soort indicatie van wat voor het team er was. Dit is een. De weergave hier is. Het zijn drie kolommen. Eén is van de teller. Dit is het regel ID en dit is een regel beschrijving, zeg maar. Dus degene die deze regel heeft geschreven, die heeft deze tekst gemaakt. Dat betekent dus dat waarschijnlijk op die datum ze dit hebben geobserveerd en het in de regel hebben gezet. Dus het is niet de huidige datum of van het moment dat de regel afgaat. Ja, het leek me leuk om te kijken of jullie erachter kunnen komen van we hebben een regel of een hit op dit nummer, deze regel 2012-8-11. En ik kan wel verklappen wat hij ongeveer zegt. Hij zegt namelijk dat het volgens mij een lookup is naar een .tk domein. En dat is op zichzelf tegenwoordig wordt het al gezien als een verdachte handeling. En, kunnen jullie erachter komen welk domein dat dan is? En je kunt het allemaal met dit JSON-bestand. Een van de dingen waar je naar kan kijken is dat het alert record. Ik weet niet of mensen dat al hebben tevoorschijn hebben weten. Heeft een flow ID. En zoals ik nu op het scherm laat zien, kun je... Je hebt een source API, dat is niet handig. Nee, destination API zou waarschijnlijk nog erger zijn, want het is naar... Naar Google. Nou ja, zoals je hieronder ziet, zo zou je bijvoorbeeld, je kunt hem nog verder scherpen. En dan kun je dus inderdaad zien dat dit, even kijken, dit is de query. Er is een aparte query of record op dit moment voor de antwoorden en voor de queries. DNS-formaat logging is vrij uitgebreid, vrij volumineus op dit moment, een beetje te. Maar voor dit voorbeeld is het wel handig. Ik kan dus inderdaad nu niet beoordelen of wissel van online.tk echt slecht is. Dat zou je misschien dan opzoeken in een online thread intel service of zoiets. Maar je hebt nu in elk geval kun je zien wat de lookup was die daar toe leidde. De Suricata logt die alert records, maar daarin zitten geen payloads op dit moment. En ook niet, er zit verder eigenlijk weinig informatie. Je hebt een unique ID, je hebt dan de vijf tuple of als er vier leads bij zijn, dan zitten die ook nog erbij in het record. Maar soms kan het toch ook fijn zijn om ook echt de data waarop die alarm is afgegaan ook zelf te zien. Dus dat wou ik nu even laten zien. Dan moet je weer terug naar je... Suricata YAML en in je e-vlog, even kijken, ongeveer regel 121, dan gaan we de payload en we gaan dan alles even aanzetten, alles eraan toevoegen. Gewoon alles, yes. Wat dit doet is dat als er een alert record is en we hebben ook een
HTTP-sessie voor diezelfde flow. Dan wordt de informatie van het HTTP wordt toegevoegd aan dat alert record, zodat je dat in één keer hebt. En hetzelfde is voor TLS, SSH en SMTP. De payload en de packet zijn allebei als base64 worden ze dan aan het record toegevoegd. Dus het record kan behoorlijk groot worden daarvan. En dat payload printable maakt het zichtbaar waarbij gewoon dat alle printbare karakters worden gewoon getoond en alles wat niet printbaar is wordt als punt weergegeven. Zoals je dat wel vaker ziet. Dus als je dit weer opslaat, even de directory weer leeggooit. En dan opnieuw de kaart start. Op dezelfde manier als net. Dan zou die dus nu alerts moeten genereren met een stuk meer informatie erin. Voor mijn optie, Octet Purge, Suricata, Octet Install, Suricata. En dan heb je hem. Dan heb je een pristine weer en dan kun je in ieder geval een backup maken en dan weer editen. Nou, terwijl jij dat doet, zal ik dit even laten zien. Eens kijken, is dit één? Ja, het is één record. Nee, het is dezelfde zaak, alleen je ziet dus nu die payload printable erbij. Waarbij je dus opeens dus, de post ziet en een URL en een heel HTTP request. De payload is dus base64. En je ziet dus nu inderdaad ook dat HTTP request, of het hele record, ook nog weer aan toevoegen. Dit soort data naar je shell gaat pipen, want op deze manier zou ik het niet aanraden, maar dit is meer om aan te geven van wat voor informatie je dan dus kan zien. En in dit geval, ik weet niet meer wat dit voor doel was. Even kijken. Een crypto wall check-in. Als je de specifieke regel wil zien, die staan in etc. Suricata. We gebruiken een grotendeels het Snort regelformaat. Dus dit is de regel. En het is niet de eenvoudigste om te laten zien, maar nou ja, dit zijn zeg maar de condities waar is voldaan in deze regel om af te gaan. Het komt in elk geval een grote lijn op neer dat het om een HTTP request gaat dat die vanuit wat je zelf hebt gedefinieerd als jouw home net, als jouw eigen netwerk, naar buiten toe. Dit is die beschrijving die dus in het alert record wordt opgenomen. Dan heb je vervolgens een hele set condities. Dat kan iets heel eenvoudig zijn, één patroon, of het kan veel complexer zijn zoals hier, waarbij je allerlei ziet van dat ene bandje moet zo zijn en dan andere dingen moeten er niet zijn. Bijvoorbeeld hier dit content refer, daar staat een uitroepteken voor, dus dat mag niet voorkomen juist. Dan PCRE is een regular expression, Perl compatible regular expressions, dus dan zie je nog dat er weer naar een bepaald patroon wordt gezocht. Vaak staat er een reference in. In dit geval alleen een MD5 hash. Over het algemeen kun je die dan op FireStotal bijvoorbeeld opzoeken en dan meer informatie erover krijgen. Er kunnen ook URL's staan dat er een van de rapport staat van een van de securitybedrijven of van Microsoft of van wie dan ook. En dan kan je meer informatie erover krijgen. De revision kan ook belangrijk zijn, want dit is revision 15, betekent dus dat er al heel wat revisies van deze regels zijn geweest. En soms is het zo dat als je
regel af ziet gaan en je denkt, nou, daar klopt helemaal niks van, dan zijn er al nieuwere beschikbaar die misschien dat probleem al voor je hebben opgelost. Want hoe vaak worden de rules geüpdatet? Zijn dat bedrijven? Die dat bijhouden, is dat dit is open source begrijp, maar commerciële aanbieders van die rules of zoiets? Ja, dit komt van Emerging Threats, dat is, was oorspronkelijk een open source project. Die hebben op een gegeven moment de commerciële ruleset ook gecreëerd. Dus je hebt een open en een pro gedeelte, zoals ze het noemen. Zij hebben elke werkdag in principe een update, meestal één keer per werkdag. Soms iets vaker, bijvoorbeeld met Microsoft's Patch Tuesday, zie je dat ze meerdere, dat ze als ze vast wat eruit willen gooien en dan later nog weer een update. Dus Emerging Threats is één rule set die heel compleet is. En daarnaast heb je vanuit de Snort-wereld heb je SourceFire, wat nu Cisco is, of Tables heet die groep geloof ik. Dat is ook een rule set die. En die wordt volgens mij ook meestal dagelijks bijgewerkt, zover ik weet. Dat zijn eigenlijk twee algemene rulesets. En dan heb je ook nogal specifiekere rulesets op andere plekken. Van bijvoorbeeld een bedrijf wat dan heel gespecialiseerd is in industriële netwerken of zo. Die hebben dan de specifieke regels daarvoor. Maar voor de meeste netwerken is het denk ik al heel interessant om dit gewoon te draaien. Die open ruleset, die gratis ruleset. Want er zit er wel heel erg veel detectie in van command and control channels, trojans, et cetera. Waardoor je toch al heel veel dingen zal kunnen ontdekken. Nou, als het je dan bevalt, kun je altijd nog kijken of je een commerciële ruleset wil kopen. Hoe kom je dan in die in elkaar staat als je de ruleset wordt? Dat hoeft niet. Het kan ook wat we library load noemen, dat is dat hij dat voor jou regelt inderdaad. Even kijken, wat heb ik nog meer bedacht? Nou, als iemand nog even wil kijken, die laatste exercise, welke hosts zijn er waarschijnlijk geïnfecteerd met door dat BDAP? Je kunt natuurlijk op verschillende manieren beginnen. Je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen van ik ga eerst kijken welke regels daar überhaupt op matchen. Dus dan kan je gewoon vanuit de regels van de regels kijken. Als je trouwens eentje tegenkomt zoals deze, delete it. Dat zijn regels die dus door de regelschrijvers zijn verworpen, maar ze in plaats van ze echt verwijderen, gooien ze dus in een apart bestand. Dat je, dat je ze nog wel kan bekijken als je dat zou willen. Het is een soort prullenbak. Dus die zou je in principe normaal gesproken niet gebruiken. Maar die andere zijn er nog wel. Je kunt natuurlijk ook gewoon dat overzicht, die top 3 of zo die ik net had, kijken. Nee, dan hebben we dus een aantal regels. En dan kan je weer specifiek op deze regels filteren. Kijken welke IP-adressen daarbij komen. En nou ja, dus ik heb nu alle records helemaal getoond in JQ. Als je dus zo met die pipe. Source IP doet, dan krijg je verschillende source IP's van deze regel. Nou ja, die kan je dan weer gaan sorten en uniek maken en dat soort dingen. En dan krijg je voor deze specifieke regel heb je dus deze IP-adressen die mogelijk besmet zijn. Afhankelijk van de kwaliteit van de regel heb je meer of minder zekerheid. Nou, we hebben nog volgens mij een kwartiertje ongeveer, 10 minuten zelfs maar. Dus wou even naar de laatste toe gaan. En dat is
kleine introductie in file extraction. De Suricata volgt, krijgt elk pakketje binnen, volgt dan de flow, volgt ook de TCP-sessie. En dan daarbovenop wordt dan bijvoorbeeld HTTP aangetroffen en ook weer geparsed en in HTTP. Kunnen weer allerlei lagen zijn, zoals bijvoorbeeld dat een body weer gezipt is of gezipt is. Maar uiteindelijk komen we bij bestanden en die bestanden kunnen we dan vervolgens uithalen en inspecteren. En eventueel ook naar de schijf wegschrijven. Dat is overigens natuurlijk een vrij dure handeling, disk space, maar ook gewoon IO. Dus het hoeft niet. En het kan ook weer afhankelijk worden gemaakt van de regels. Dus je kunt zeggen in de regels van nou, als deze condities allemaal waar zijn, alleen dan schrijf een bestand weg. En een van de regels die je bijvoorbeeld kan maken is zeggen van als ik een bestandsnaam zie waar het einde PDF staat, maar ik heb een keyword file magic, en die zegt dit bestand is geen PDF, maar dat is een Windows executable, dan sla hem dan op of blokkeer de sessie als je naar IPS modus bent of iets dergelijks. Maar dus je kunt ook zeggen van alleen maar in afwijkende gevallen slaat dan op. Even kijken. Nou, ik denk handig is om eerst weer even de directory leeg te maken. De output directory. En wat is weer hier de. Het goed gedaan, ja. File extraction is ongeveer het meest gevoelige wat we kunnen doen. En dan vooral, we kunnen dus de MD5 checksum van een file die we tracken, kunnen we berekenen. Dat betekent dus dat als je ook maar één bitje niet goed hebt, dat dan het niet meer klopt. En dus er zijn allerlei mogelijke problemen. Packet loss is dan al meteen fataal. Als je in je stream reassembly dingen niet goed doet, kan het wel een groot probleem geven. Bijvoorbeeld als er twee pakketjes binnenkomen die overlappen, hoe ga je daarmee om? Checksums die niet kloppen, et cetera. Dus dit is echt het meest gevoelige wat je kan doen. En daarom is het ook heel erg interessant om daarmee te testen. Omdat je dan een grote kans hebt om problemen tegen te komen. Even kijken. Ik heb geen knip en plak commando. Goed. Je voert Suricata uit met een speciale rule file. Namelijk files.rules. En dan ga je als pcap gebruiken exercises, pcaps, file extract en exercise. Dat zou voldoende moeten zijn. Hij zit wat te pruttelen, maar dat kijken we zo nog wel naar. Eerst even kijken nu wat de output is. Nou, je krijgt één record, als het goed is. En je kunt al wel wat dingen zien, namelijk dat het een PDF is. Of tenminste dat het URL suggereert dat het een PDF is. Dat die met WGET is opgehaald. Dat de server zei dat het een PDF zou gaan zijn. Dat is het wel. Wat je ook kunt zien is dat Suricata zegt dat die truncated is. Wat betekent dat hij dus niet het hele bestand heeft gezien en ook dat hij niet opgeslagen is op de schijf. Nou, waarom is hij truncated? Al om zeg maar de performance en het geheugengebruik van Suricata een beetje binnen de perken te houden, zijn er allerlei limieten die we standaard hebben. En een van de limieten is bijvoorbeeld dat we standaard niet verder dan 100 kb in een HTTP body gaan kijken. En dat is omdat de meeste regels die worden geschreven met de verwachting dat alleen maar het begin van de body relevant is. Maar als je dus file extraction wil doen, wil je het hele gebeuren volgen. Dus kunnen we dat aanpassen. En dat is helemaal onderaan. Kijken.
Ik heb het ook in het bestandje gezet. Hier heb je request body limit en een response body limit. Die kun je overigens per server instellen. Dit gaan we nu veranderen voor de default config. Het gaat hier om een response. Ik ga hem op 0 zetten wat unlimited betekent. En dan zouden we, als het goed is, moeten zien dat hij nu... nog steeds truncated is, maar in plaats van 100 kb hebben we nu 1 mb ongeveer. Dus we hebben vooruitgang geboekt. Dit is het volgende limiet, de volgende limiet die we zijn tegengekomen. En dat is de stream depth. Dat is dat de TCP reassembly engine naar 1 mb zegt van kijk het verder maar. Ook dat is een configureerbare optie. Even kijken, waar is die? Hier. De depth is hier 1 mb. Nou, ik zet hem ook op 0, dat is ook gewoon weer unlimited. En als ik dan nu hem nog een keer draai, dan zou ik moeten zien dat hij closed is. Oftewel, nu is Suricata ervan overtuigd dat we de hele sessie hebben gevolgd, dat we het hele bestand hebben gezien. Niet meer truncated, we hebben nu, kijken, hij is 16 mb zo te zien. Wat we nu nog kunnen doen, is nog meer, wat meer informatie laten weergeven. Dus we hebben hier, even kijken, dus onder eaves, log en dan files kun je zeggen dat die geforceerd magic moet bekijken en ook MD5 moet berekenen. Dat doet hij dus niet standaard om resources te besparen. Als je regels hebt die daarop matchen, dan moet hij het sowieso berekenen, dit soort dingen, en dan logt hij het standaard wel. Maar je kunt ook zeggen, ik wil dat voor alle bestanden zien. En dat soort output. Dus dan wordt gewoon de inspectie ietsje duurder. Dat zal je op zo'n kleine peak-up niet merken. En wat je nu erbij hebt gekregen, is een MD5 checksum van de file. En een, als het goed is, oh ja, hier magic. En nou, in dit geval is het inderdaad gewoon ook echt een PDF. Dat mochten we ook wel een beetje hopen gezien het feit dat het bij Cisco werd gedownload. Maar nou ja, het zal toch niet de eerste keer zijn dat bedrijven dat ze besmette bestanden hosten. Dus dit is alleen nog maar de informatie loggen. Je kunt ook de bestanden naar disk schrijven. Vraag je die hostname die er staat, die komt uit de HTTP-header? Ja, die is of die komt uit de hostheader, ja, of uit de URI, als de URI zeg maar in een soort van proxy-formaat wordt geschreven. Ja, okay. Maar niet uit de DNS-lookup die vooraf. Klopt, ja. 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 Ik ga een beetje snel nu, omdat we bijna door de tijd zijn. Ik wil wel vragen hoe je met je tijd inderdaad Ja. Ik zou je nog één ding laten zien en dan moet het wel in één keer goed gaan natuurlijk. Een file store gaan we aanzetten. En dat kun je, ik zal het even, ik wou het, nou ik ga het wel. Ik zou een uniform zijn. Rules, files. Nou, hier heb je een aantal regels, voorbeeldregels voor matchen op files. Een van de dingen die we dus nu kunnen doen bijvoorbeeld is, ik ga gewoon even alles aanzetten. En als het goed is, is het dus nu zo dat het bestand niet alleen maar wordt gelogd, maar ook extracted is. Dus we gaan even kijken. Ten eerste, wat vindt hij ervan? Stored is true, zegt hij nu. Dus nou, laten we zien hoe dat dan gaat. Even kijken, files. Nou, we hebben twee bestanden. Eén is een metabestand, daar staat wat informatie in. Even kijken.
Nou, dan zie je wat informatie over die we eigenlijk net al in de JSON record hebben gezien. En het andere zou dan dus het geëxtracte bestand moeten zijn. En hij zegt in elk geval dat het een PDF-bestand is. En even kijken of de MD5 ook klopt. Ja, lijkt erop. Dus ik zou nu, ik kan dit bestand niet met mijn PDF-reader openen, omdat het allemaal in die Docker-sessie zit. Maar nou ja, dit is een klein voorbeeldje van hoe je Suricata kan gebruiken. Dat is eigenlijk kort gezegd het verhaal. Kunnen vragen? Oh ja, ik moet nog heel even terug met mijn slides natuurlijk. Als je Suricata wil gebruiken, kan je van source, van Debian via backports op de PPA die je nu hebt gebruikt. Je kunt Security Onion proberen. Of Selk, een distributie met op Suricata en Elk. En een Docker versie daarvan, genaamd Amsterdam, waar ik zelf niks mee te maken heb. Als jullie geïnteresseerd zijn in Suricata, zou ik jullie uitnodigen naar een gratis conferentiedag komende maand in Amsterdam, in de VU. Pablo, die hier vanmorgen was, zijn netwilde team heeft daar dan een workshop met één dag, publieke dag, met presentaties rondom netfilter, maar ook Suricata. En we noemen die dag ook netfilter, niet Suricata. We hebben al een aantal leuke sprekers. David Miller is denk ik de grootste naam die de NetDev maintainer. Pablo zal er zijn, ik zal er zelf zal er zijn en er zullen nog meer sprekers zijn. En als je nog meer interesse in Suricata hebt, dan moet je in november naar Washington komen. Want dan hebben we onze tweede editie van de User Conference rondom Suricata. En het leuke is ook nog dat op die dagen de presidentsverkiezingen zijn. Bedankt. Dank je.